liedjes heeft geschreven, veel liedjes heeft gezongen. Echt niet allemaal liedjes specifiek voor onze Venlose vastelovend. Maar het zijn wel allemaal liedjes die onze vastelovend een extra emotionele loog hebben gegeven. Decennia lang viert hij muzikaal gezien Gouden Joren. Onze speciale gast, Bert van den Berg. Dankjewel. Bert, tof dat ze er bent. Ze zeggen in het leven moesten niet te veel verwachten. Maar wat verwacht ze van vandaag? Ja, heel eerlijk, ik had me niet gerealiseerd dat ik zo in het middelpunt zou zitten. Dus ik zit hier in de witte stoel. Ik denk, wow. Ja, nou, dat is een terecht gefilmd, want dat is het absolute middelpunt. Ja. En we gaan nu eens kijken, weet ik dan muzikaal gezien, nu als eerste gek verrassen. Dat vind ik wel heel spannend. Dat vind ik wel echt gek, ja. De eerste muzikale tractatie voor Bert van den Berg. Vindt het spannend mee te zien? Ja, best wel eigenlijk. Maar toch heeft ze al veel meer gedaan, want hij heeft ook gezongen op de Boetegewone Boetezitting. Dat was, wie was die ervaring? Ja, we hebben afgelopen jaar inderdaad met de BBZ veel stadhoes mogen spelen. Ik en de rest van de band. En dat was ontzettend spannend, maar de reacties waren keileuk. Dus het was zeker voor herhaling vatbaar. Heb ze dat altijd als kinder gehad? Podium, ik wil erop, ik wil iets doen, ik wil zingen? Ja, eigenlijk wel. Ik kan me nog herinneren dat ik als klein blaagje op de pronkzitting stond te zingen. Samen met een vriend van mij toen. En vanaf toen is dat eigenlijk meer gegroeid. En de BBZ, dat is natuurlijk de Boetegewone Boetezitting, dat is die hoogtepunt geweest. Nu zit ze, wat vindt ze van deze entourage? Camera's, televisie, de band is tijd kloor, Bert zit wat vindt ze hiervan? Ja, dat is een hele nieuwe ervaring. Het is spannend, maar ik vind het ook heel fijn om hier mee te mogen doen. Nou, dat vinden we ook hartstikke tof. Wat voor lied heeft ze uitgekozen? Ik ga zingen iedere dag. Waarom die keuze? Omdat ik en ik denk menig andere mensen zich kunnen vinden in de tekst. Want wie het op mij overkomt, is het geide dum emus. De geer de wie je wereld in wil trekken en op eigen been wilt leren staan. Maar de luid waar emus achter was ontzettend veel van hels. En dat uit pijn, maar soms moest ze wel voor zichzelf kiezen. Kent ze wel bij Bert als ze dat juist wie het nummer benadert? Ja. Die benadering vind ik zeker oké. Ik wilde wel heel even bij zeggen, dit is een nummer van Romeo. En de tekst en muziek was van Michiel van der Grunten. Maar ik was wel de zanger van dit nummer. En ik moet zeggen, ja, deze is ook eigenlijk Gouden Joren. Maar deze is ook een die heel erg door de vastelovenden is opgepikt. Iedere dag. Ja. Samantha Verijn, iedere dag. Aan dik het podium. Ik kan nog niet slapen, de tijd is te kort. Nog even en het weer alleen. Mijn reis naar de klok en mijn ticket gekocht. Toch om het terug ken ik niet. De leef van de mond veld op die gezicht. Dat pleetje, dat blieft mij bij. Maar leven al kon ik zoiets van de weg. Mijn hart, dat wat ik weet. Iedere dag en al mijn nachten. Denk ik aan dich, mijn grote vlam. Die blies voor eeuwig heen.
die tijd voor niet mannen weggaan. De koffers gaan in de bak. De wetsen, de zuzen, ik ging leven niet. Mijn leven, die plan is gemak. Ik voel dat ik wist waarom ik moet gaan. Iets in mij komt niet tot rust. Ik loop naar de deur en blijf nog wat staan. De kus, mijn laatste kus. Iedere dag en al mijn nachten. Denk ik aan tegen mijn grote man. Ik blies voor eeuwigheid in mijn gedachten. Ik hou van dich mijn leven lang. De maan van vannacht scheen naar mijn bed. De zwerm, ik kom niet in slaap. Ik kijk uit het raam en ik drink uit de fles. Hij staat een vrouw zonder hoop. Iedere dag en al mijn nachten. Denk ik aan dich, mijn grote vlam. Denk blies voor eeuwigheid in mijn gedachten. Ik houd van dich mijn leven lang. Iedere dag en al mijn nachten. Denk ik aan dich, mijn grote vlam. Ik blies voor eeuwigheid in mijn gedachten. Ik houd van dich mijn leven lang. Ik houd van dich mijn leven Marcel, ik zocht dich enorm geneten. Ik zocht dich mij zingen. Wat hestig met dit liedje? Ja, het is een liedje dat gaat terug in de tijd voor mij. In de tijd dat ik nog met Jokers Hofkapel veel optredens had. In een stadje van lol en plezier. En we waren nog jong en onbezonnen. Dus ik denk 25, 30 jaar geleden zo'n beetje. Dus dat roept wel weer wat emotie bij me op. Mooie herinneringen. Wat vond ze van Samantha in uitvoering? Fantastisch. Ja, dat duidt het geweldig. Mooie stem. En fantastisch mooi gebracht. Gebracht. En dat is het, hè. Dat moest het brengen. Geweldig. Loeke, ik zocht dich ook helemaal geneten. Ja, zeker. Ja, nee, Samantha brengt inderdaad helemaal over precies wat Marcel zegt. Ja, meer heeft eigenlijk iemand in aan toe te voegen. Dat is het gewoon supergoed gedaan. Dus er is ook een beetje grus op Samantha. Zeker. Ja, maar hem is hij ook zo te strollen. En dan kijk naar de andere kant, Hanneke. Ik zocht dich door helemaal meedijnen in de muziek. Ja, het is natuurlijk een waanzinnig liedje wat we allemaal kennen en in ons hart hebben. Maar ja, Samantha zong het gewoon prachtig. Mooie stem, dus ja, het was echt genieten. de boksenweer en loop mij achterop. Pak mij, ben in de boksenweer. De eerste trompet, de schurvel en de modder. Zeg maar wat ze wil. Oh, Marianne. Marcel, ik zeg nu heel onbeleefd Marcel, maar formeel moet ik gewoon, volgens mij nog gewoon hoeigheid zeggen. Ja, die wedstrijd als geen andere natuurlijk, wie dat werkt. Nou, ik weet wel wie dat werkt. Alleen in dit geval, dan kon ik maar meteen over in de G-vorm, is het natuurlijk heel anders. Want G ziet volgens mij ten eerste hoeigheid in de histoire van Jokers de 2 regeerjaren heeft. Dat schijnt zo te zien, ja. Wie vult helaas dat? door een virus wat ze COVID noemen. Maar goed, ik ben demotioneerd, dus ik heb geen taken meer. Wies,
dat de voorzitter mij weer naar voren toe rolt en Den Haan in zijn nek weer kan strekken. En dat is allemaal heel officieel, dat snap ik. Maar aan de andere kant, wat voor gevoel zit er nou hier even? Want ja, er gaat persoonlijk. een druimenvervulling, de weershoerigheid van de stad Venlo. En daar huurt ook aftreden bij. Ja, precies. Wie vult dit nou? Nou, ik ben wel heel erg blij dat we in ieder geval terug mogen op toneel van Jokers, de 11e van de 11e. En op een Jokers veerdige wijs kunnen afsluiten. Ja. Daar ben ik wel erg blij om. In de tussentijd vind ik wel dat gezondheid en het vaccineren van de mensen eigenlijk het belangrijkste is waar we ons nou op moeten focussen. En het meest onbelangrijke van het belangrijkste, dat komt alweer als de 11e van de 11e. Als het weer allemaal kent. Ja, precies. Ja, we kennen dich natuurlijk allemaal en dan refereert zich ook al aan als zanger van de Hofkapel. Ja. Wie waren in tijd? Ja, dat was voor mij een fantastische tijd. Kijk, in vergelijking met Bert, Bert had een eigen identiteit, dat hadden we niet. Ons ging het met name zoveel mogelijk muziek maken tegen zoveel mogelijk geld en zoveel mogelijk beer. Nou, de beer, dat lukte dat geld niet zo, hè? Ja. Want dat klepte we dan meestal weer op en we hebben fantastische avonden gehad. Maar als ze prots over mooie oven, als ze prots over de muziek, dan kun je natuurlijk de muzikaal les. Want ja, ik wil er toch aan refereren. Dat is natuurlijk ook de zoon van de Ja, bekendste zeker. troubadour van Limburg, Ja. Ben Verdelle. Heeft ze nooit overwogen met die prachtige stem van die Hes ook een cd met die een pap te maken? Nee, dat is er eigenlijk nooit van gekomen. Wat dat betreft... Kunt dat nog? Nee, dat denk ik niet. Nee, Dat is toch geweldig zien. Ja, nee. Ik ambieer het zelf ook niet, moet ik zeggen. Ik heb het toen in een tijd gehad, net voordat ik de keuze had gemaakt om naar Spanje te gaan verhuizen. Hoe ik 6 jaar gewoond heb. Toen heb je een cd opgenomen. Hè? Toen had Solo. ik inderdaad Ja. een cd opgenomen. Maar ik heb dat toen vrij snel heb ik daar afscheid van genomen. Was niet die grote hit op die cd, en corrigeer me eens verkeerd, de Boxerream? Ja, maar dat is nog steeds een hit. Is dat nog steeds in een hit? Zeker, ja, Kijk, dan loop ik door achter. Maar we zitten hier voor de hits van Bert. Welke ga je steeds doen? Vallen en opstaan. Waarom heb je cd uitgekozen? Dat is een nummer wat Bert zelf geschreven heeft. En het rupt bij mij heel veel herinneringen op. Kunt je er iets kort over zeggen? Ja, we komen uit dezelfde buurt. En als er dan een regel is van de klok bij de blinde. Ja, de blinde, dat zit ons wat. Wij weten wie een blinde is. En mensen van onze leeftijd hebben mensen zeker. die uit die buurt en door zijn opgegroeid. Ja, Die herkennen dat. Dus er zit voor mij veel herkenning in. En ik vind het sowieso een prachtig mooi lied. dus een mooi stuk jeugdsentiment wat je samen deelt. Ja, Marcel, je wensen dich heel veel toi. Het podium is voor dich. Ik zal zeggen, gang Dankjewel. ervoor. Wie gaan genieten? Ja. Marcel Verdelle. Achtervelden, heel de wolken zich verstopt. Dat beeld heb ik ergens in mij weggestopt. Ik rende door het hoogste gras. Schreeuwde naar de zon, dat ze in blierig was. De klok bij de blinde rijdt verholen langzaam weg. Van gezegende jegers, Hubertus onze weg. Ik stond er daar te kijken met open mond, fluisterend naar de zon, dat ze boven Blierik stond. De zon boven Blierik liggend in het gras. Luurde zijn dat het nooit beter was. Speelgrond van mij en voor de kinderen van vandaag. Mij hoor ze niet zeggen dat het toen beter was. Want het is altijd opstaan, altijd opstaan. Vallen en weer opstaan. Wie de zon ons het vuur door.
blinkend koper, de harmonie trekt door de stroot. In het rood schuurt er nog lang nog brood. De mond die de nacht daarboven blierik stond, waakt de wieste zon en ook ik weer blierik vond. Blierik liggend aan de kant van de Maas, water als levensader en mij ook blierik schaars, waar altijd weer opstond, altijd opstond, vallen en weer opstond, wie de zon ons het vuur door. Ik zeg altijd opstoot, vallen en weer opstoot, wie de zon ons het vuur door. En ik zeg altijd weer opstoot, vallen en weer opstoot, altijd opstoot, vallen en weer opstoot, altijd opstoot. De zon ons het vuur door. Wauw. JD, ik zocht dich heel druimerig kijken. Volgens mij kent zich dit liedje, nee? Nee, inderdaad. Ik ken het liedje niet. En toch was hij helemaal meegenomen door Marcel. Ja, precies. Ja, wat ik zo bijzonder vond is dat Marcel wie hij zichzelf kan vinden in dit nummer. En dat hij het ook zingt alsof hij echt het verhaal van het nummer vertelt. En daarom kwam dat zo bij mij binnen, ook al kost ik het nummer niet. Dat is mooi. Wie vond het zelf, Marcel? Ja, het is de mos in het vel kropen van Bert. Ja. Dat probeert ze. Het sowieso een hele aparte eigen stijl. Ik vond het een moeilijk en een lastig nummer om door het juiste gevoel in te krijgen. Ja. Dat zit hem niet meer in de woord. Dat door eenzelf ik mij wel mij. Maar het zit hem echt meer in de manier, de melodielijn die erin zit. En de momenten dat hij... Dus ja, ik probeer het een beetje op een eigen wijze te doen. En ik denk dat dat mogelijk is. Met die prachtige stem die ze heeft. Ja. En dan draai ik Michiel van der aan Hanneke. Die was natuurlijk ook echt een verhalenverteller als het gaat over wie wil ik een liedje uitdragen. Wat vond ze van het verhaal van Marcel? Ja, dat heeft er verteld. Dat heeft er inderdaad echt verteld. En dat raakt ook. Dat heeft natuurlijk gemeenschappelijk met Bert. Marcel zingt natuurlijk heel gemakkelijk met een hele warme stem. Maar het gaat ook om tekstbeleving. En dat vond ik heel mooi. Ik zocht tegen mij zingen. Ik zocht tegen echt oprecht stil weren. En wat ik heel erg mooi vond, er waren momenten dat Marcel er bewust voor koos om dich echt aan te kijken. Ja. En je keek elkaar aan en er gebeurde iets. Ja, ik vond het prachtig. Wat ik heel leuk vind, en dat is denk ik ook wat Marcel bedoelde, de fraseringen zijn net anders als wie ik het doe. En daardoor is het heel leuk voor mij om dan nog te luisteren. Kijk, van mezelf, al zeker in zo'n periode, dat het opnieuw de huur het nummer zo duik, dat heeft ze wel gehad, maar nu kreeg ik het anders naar me toe. En ik vond het te gek. Ik vond het heel erg mooi en heel erg goed. Echt, mijn blieriks gevoel, dat zat er helemaal in. Ja. Ja, ik zie dat het te graag. Ja. Maar het zijn natuurlijk niet nummers die ik nog eerder een dag ook luister. En dan huur ik dit nummer weer terug en denk, goh, fuck, ja. Het is mooi. Ja. Wie lang is het geleden dat ze dit geschreven heeft? Dit heb ik geschreven toen voor de opening van het Roodhoes in Blierik. Die hadden de bestuur toen had me gevraagd of ik een nummer wil schrijven. En door is dit het resultaat van... Op de cd die er toen van is gekomen, stond 3 versies. Dit is de rustige versie, zo met de trombone. Er staat er nog een snellere versie op en een instrumentale.
Heel erg mooi, maar ik ben gelukkig wie Marcel het Ja, gedaan heeft. ik vond het prachtig. Ja. Kom eraan. Na, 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 na. Na, na, na. Ik zie honderden kleuren. Allemaal mensen mooi verkleid. En liefde ik weer heen. Ik loop nog lang niet los. 2 dagen nog niet voorbij. We zien van leven. Dames, jij hebt samen een single opgenomen, hè? Steeds zelfs op Spotify. Klopt. Hoe heb je dat aangepakt, het project? Nou, als nummer het Van Leven op iedereen. Dat is eigenlijk ontstaan toen onnozel filmpje toen ik uit de kroeg kwam. Zei Altijd een JD, goed ik moment. ben echt verleefd op iedereen, zei ik toen. En toen is dat bij elkaar eigenlijk gaan rollen. En toen zouden we van deze zomer zouden we weer de loco op het terras. En toen zeiden we, wat nou als we het gewoon eens gewoon uitwerken. Toen zijn we de studio ingedoken, muzikanten bij elkaar. Dus dat heb je Sorry. echt helemaal zelf gedaan. Ja, we hebben er wel heel veel gehad natuurlijk. Ja. Maar ja. Te gek. JD, wie heb je elkaar muzikaal gevonden eigenlijk? Ja, dat begon eigenlijk 3 jaar terug. Toen wie ik meedoen met de herfsthanen. Maar dat wil ik eigenlijk niet alleen doen. Ik wil hier immers neer van mij. En toen, ik koos Loeke Wal. Maar wie sprak ons eigenlijk niet. En toen ben ik op de 11e van de 11e gewoon nog om toegelopen. Omdat ik wist dat het wel goed kon zingen. Toen heb ik gewoon gevraagd Hoe wist je van, dat van dat hij het goed kon zingen? ja, via school geloof ik of filmpjes Oh, die wel eens zoiets. die posten. En toen ben ik naar hem toegelopen, toen heb ik dat gevraagd. Toen hebben we samen eigenlijk de sprong in het diepe gemaakt. En nu zien we kijken hoe je vriendinnen en doen we dit jaar voor het 3e jaar Dus je mee. kost elkaar niet en er is een echte vriendschap uit voortgekomen. Ja, precies. Mooie avonturen. Loeke, wat is het tofste wat je tot nog toe hebt meegemaakt? Dus, ja, dat was echt zo kicken. Nou, daar hoef ik echt niet langer van na te denken. Dat was toch wel vorig jaar dat we de herfst aan wonnen. Daar hebben we zo'n avontuur meegemaakt vanaf de artiestenovend. Nou, dat heeft ons ook echt sterker gemaakt als vriendinnen. Nou, wat Ja. bijzonder om mee te maken. Inderdaad. Ja, JD, nog even naar dicht toe, want dit is vuuropleiding Conservatorium Haarlem. Ja, klopt. Dat is de big dream, dat wil ze gaan doen. Ja, van mij wel, ja. Dat is wel echt mijn droom om sowieso nou eerst aangenomen te weer op een muziekopleiding. En door dan uiteindelijk in Wiel te gaan. En wil ze per se in Haarlem ook doorgaan? Ja, daar ben ik nog even over aan het twijfelen. Ik weet dat nog niet precies. Ik ga sowieso op verschillende plaatsen auditie doen. En dan zien we wel weer. Spannend. Loeke, wat heb je voor liedje uitgezongen? Golden Joor hebben we uitgezocht. Golden Joren. Ja. Ja. Waarom Golden Joren? Ja, het is natuurlijk een klassieker. Wij kent Golden Joren niet. En we hebben gemerkt toen we ons gingen verdiepen in het liedje dat immers op zoek gaat naar een antwoord van dat meisje wat jarenlang geleden verdwenen is, om het zo maar te zeggen. En wij dachten, laten we eens kijken of we er een antwoord op kunnen schrijven. Dus je hebt een eigen tekst gemaakt. Je hebt een eigen draai. Nou, Oh. Bert, dan kies je toch verrassend. Ja, voor het eerst eens antwoord op alle vragen die ze had. Hè? Hey, ik wacht vol smaak. En dat van 2 jonge dames. Ik wens ook heel veel toi. De bühne is voor oog, gang te veel. En wie gaan genieten van Golden Joren, Loeke en JD. Kom op. Dag leven jong, ik weet het nog, al is het jaren her. Ik herken die diepe stem nog, die hoorde ik toch zo geer. Dicht is eindelijk goed gegroeid nu, en ik ben dat ook. Het gaat goed met mijn man en de kinderen. En dicht is ook getrouwd. Ik vond het stig en klootzak was. En we weten nog wat altijd is. Maar ik hoop dat stig dan nu in zus. Dat stig als vroeg is. En het waren golden jaren die we hebben verloren. Leven, alles was ik had zoals mij. En ik had
uw koffie met mij drinken. Ik zal dich zeggen wo. Ik hoop dat dich mich dan zo zeggen. Ik heb zo'n vreselijk spier. Want ik dacht, we samen is voor altijd. Want ik voel dich echt niet lief. En het waren volle jaren die we hebben verloren. Leven, alles was, ik had zoals ik en ik had ik. We dachten niet aan morgen, ons leven verborgen. Overtuigd en het voor altijd zo zie. Ik heb al eens joh, best wel denk, eens even aan dich gedacht. Ik ben gegaan, heb dich verloren, als dich dat ooit verwacht. Alles was niet toen woest in de was, een echte man. Maar het is me alleen maar pien veel pien, en door had ik je nog van. En het waren goede jaren die we hebben verloren. Leven, alles was, ik had zoals ik en ik had ik. Maar ik dacht toen wel aan morgen, mijn zorg voor ik verborgen. Overtuigd en het dan toch niet zo mooi zie. Overtuigd dat het dan toch niet zo moest Ja, Bert. Ja, prachtig weer. Ik zie dat je draaien, er wordt steeds onrustiger op de stoel. Ja, Was dat- het het antwoord van de brief of de uitvoering of allebei? Ja, nou, sowieso is het leuk dat ze met die tekst gespeeld hebben. Dat maakt het ook voor u persoonlijker en denk ik lekkerder om te zingen. Maar ook heel verrassend, het einde van het nummer door word ik nogal druk neig om het kleiner te maken en pakken ze het ineens wat bewegelijker aan. En wat vond ze van? Ja, ik vond het te gek. Ik vond het echt heel erg goed. Wie vond je het zelf? Ja, echt keitof. Ook. Zo'n leuke ervaring. Ook voor ons om dit dan voor Bert zo te mogen zingen. En het antwoord, die was echt tof. Dan ging ik door de andere kant Samantha. Dicht zo echt helemaal zo te kijken en denk van, wat dacht ze wie die twee er stonden? Ja, het is sowieso al een liedje wat tegen een heel fijn gevoel geeft. Tenminste, dat heb ik heel erg. En dan hier zijn twee dames die allebei los van elkaar een ontzettend mooie stem hebben. En als die dan samen hier ja, dat maakt het plaatje van mij compleet. Dat geloof ik. Hanneke, wat vond ze? Ja, wat een energie. En wie ze dat dan samen elkaar aanvullen en aanvullen met de twee stemmen. Ja, geweldig. Hele leuke versie. Ja, te gek. Dus Bert, ik kijk ze tevreden terug op Gouden Joren. Ook zeker. Wie lang is dit geleden? Nou, even een kleine opmerking erbij. Dat is als eerste gekomen op een cd van Moderhelp. Ja. En dat was, er heeft Huub Stapel toen 2 coupletten voor geschreven. Later heb ik er nog een couplet bij geschreven. En van uit Moderhelp is eigenlijk Romeo ontstaan. Niet zozeer mensen, kinderen, Leon Giezen. Wat voor Joren hebben we het dan over, Bert? Ongeveer? Moderhelp was echt het begin van alles. Zo'n beetje van veel mensen, kinderloog dat nog, veel Romeo. Dat zal dat zien geweest. Ergens in de 80. Is dan wel mooi tussen zuster de jeugd nog altijd met die muziek onderweg is. Ja, zeker. Dat is, ik ben er toen uiteindelijk gewoon zingen, omdat Huub kost niet. Die woonde toen al in Amsterdam en die kost deze kant niet iedere keer uitkomen. En zodoende is dat leed een beetje aan mij gaan hangen. Niks ten oordele van Huub, maar ik vind het heerlijk dat het aan dich ging. Dankjewel, dank je. Ik dans en ik duizel, ik sjonkel en draai. No kiegen zwiek want gans Venlo duidt mij. De
De is eigenlijk een heel ander vak als de hoedanigheid als zangeres wie ze nu hebben is. Werkt in het gashuis als Oncoloog. Drakke titel. Wie is het om door nu even weg te zien? Ja, dat duidt even goed. Het is er natuurlijk inderdaad druk. We doen ons best om zowel de COVID-zorg als de gewone zorg zoveel mogelijk overeind te houden. Maar dit soort momenten zien een hele fijne afleiding. Ja. Ja, dat kan ik me voorstellen. Maar aan de andere kant is het natuurlijk ook zo. Er is ook moeder, dat is een prachtig gezin. Er is heel veel weg vanwege die werk. En dan heb ze een keer vrij en dan zegt ze... Hé, ik kon lekker zingen. Wat zeggen die kinderen dan? Dan zeggen ze inderdaad, hoe geeft ze nou weer? Maar van de andere kant, doordat ze zich oplaat, ik iets opladen, energie krijgen van dit, ben ik ook weer denk ik een leukere moeder. Hoop ik. Ja, dat vullen die kinderen zelf in, maar dat zal zeker zo zien. Hanneke, de gast natuurlijk, neven die vak, is die een passie inderdaad zingen. Wie is dat zingen bij je ontstaan? Wie is dat kriebel ontstaan? Dat is er altijd al geweest. Al van kleins af aan dat ik in de kerk zong. Nou, inderdaad later zanglessen gaan nemen of gewoon spelen en zingen bij musicalvereniging. Ja, dat is er altijd geweest. Ja, Venlose Revue heeft ze ook gedaan. Ja. Dat waren een hoogtepunt voor dich? Zeker. Voor die volle zalen in de Maaspoort te mogen staan en dan mooie stukken te mogen spelen en zingen, die combinatie vind ik heerlijk. Is dit toch ook de liefde voor dich voor de musical? Ja, musical vind ik echt het mooiste eigenlijk binnen de muziekwereld wat er is. En wat raakt dich door het samen spelen en zingen, die combinatie, maar dieper, want het is natuurlijk grote decors, grote bravoure. Ja. Is dat ook wie stig in het vak kijkt? Dat grote hoeft niet altijd zo te zien, want dat kan soms ook het hele kleine en bereikbare er heel erg raken. Het kan soms de tekst zien wat gezag wordt, de karakterontwikkeling in een lied. Maar die combinatie waar ik in ieder geval heel gevoelig voor ben. De menige musical waarbij ik een troon lood. Ja. Tronen luurt ze die ook bij de muziek van Bert van den Berg? Nou, Bert is inderdaad immers te raak. Er zijn veel mensen die goed kunnen zingen, dat is gewoon zo. Maar raken is een tweede. En Bert is immers echt een verhaal vertelt. En als hij een lied zingt, dan brengt hij dat ook. Dus ja, dat klopt. Als het in ieder geval dicht gewoon, Bert, dat je Hanneke dit nou zeggen. Wat duidt dat met zichzelf, als ze dit huurt? Dat vind ik wel een compliment, want het is eigenlijk ook wel... Als ik er stoom wat ik wil doen. Ik wil mensen proberen te pakken, te raken. En dat is waarom ze dit duist. Wat heeft zich uitgezocht, Hanneke, van Bert? Wat gij zich uitvoeren van Bert? Ja, nou wat ik gekozen heb is een lied wat oorspronkelijk van Jacques Brel is. Oh. Maar dat lied heeft Bert inderdaad vertolkt. Hij noemde dus Een vriend zijn beuken ken ik niet. Ja. En daar heb ik wel heel bewust inderdaad voor gekozen. Waarom? Omdat ik weet dat hij een fan is van Jacques Brel. Ja. En omdat dit in de kant is van Bert, waarin hij luidt zien dat hij inderdaad iets kan brengen en vertellen en kan raken op zijn eigen wijs. Want luister ze naar het origineel, er zijn meerdere vertolkingen van. Dan vind ik inderdaad dat Bert een hele bijzonder mooie vertolking ervan gemaakt heeft. Ja, ik vind het typisch, dat is echt het succes, Hanneke. Want, en dat is nog niet om honing om de mond te smeren, maar ik ben ook een absolute Brel-fan. Maar deze uitvoering, specifiek dat nummer, als je dat opgenomen hebt, dat huur, dan denk ik altijd, ja, dit gaat even mijn eigen smaak. Dat vind ik echt de mooiste uitvoering die ik ken. Ja. En dat is echt fantastisch gedaan. Ja. Maar nu nog, hij sticht dat doen, Hanneke. Ja. En de prachtige muziek van Jacques Brel. Een eer aan Bert. Hanneke, pak het podium. Dank je. Natuurlijk wordt er veel gevochten. En verzwieg minnigijn zijn leid. De tederheid is overleden. En illusies zien er niet. Natuurlijk leert zich alles kopen. Verweer maar het meeste het. Door weer bloemen plat gelopen. Maar een vriend zijn beuken ken ik niet. Natuurlijk hebben we verloren. En wachten doerders aan het eind. Met
met de neus nog wel naar boven, stonden wij nog amper overeind. En zeker zien we jou ook bedrogen, door lege vleugel in het reet, die voor het laatst hebben gevlogen. Maar een vriend zijn beuken ken ik niet. Weer er steeën plat gesmeten door kinderen van zo'n 50 jaar. Dan wordt het leid al gauw vergeten, voor niet verdreed of niet gevoel. En die stations vol met verdwaalden, te bieden weg van ieder verdriet. Geen enkele woordheid die het hoorde, maar een vriend zijn beuken ken ik niet. Spiegels zien een teger, geen moed genoeg om jou te zien. Niet elegant genoeg voor neger, geen leeg, alleen maar valse schijn. En al die mensen, onze broeders, je zullen het eigenlijk moeten zien. De werkelijkheid is nog beroerder. Immers zijn beuken, dat uitspien. Ja, dus is het zelf, Bert. Wow, er zit ze puffen neven mij. Ik zie Ja, de geluid is toch eerder woord. Ik bedoel, ik kom zo binnen. Het wordt gebracht. Prachtig. Als ik nog Samantha gewoon, ik zocht ik zitten en ik had op een gegeven moment het gevoel dat ze aan het vechten was tegen een patronen. Ja. Wat Ja. raakte dich zo? Ik weet gewoon even niet wat ik moet zeggen. Als ik tegen je zingen, dan... Ik weet niet, dat vulsen, dat zuze veurdig, dat volwassen vertels. En er zit zoveel emotie in. En dat vond ik zo mooi om te zien en om te huren, dat ik inderdaad af en toe even moeite ermee had. Ja. Ja, maar dat is prachtig. Die dingen is natuurlijk... Het knappe is natuurlijk... Emotie kan ook op een gegeven moment te ver gaan. En dan wordt het kitsch. En Hanneke Wit inderdaad... Dat op die manier altijd te doen. Dat zo chic en zo ontzettend binnenkomt. En dan gaan we even naar de andere kant. Dan zit die Luke en JD. Ja, ik zag ook helemaal weggeruimd zitten. Vertel het maar, dames. Wat dacht je? Nou, dus eerst net zelf, Bert brengt zijn liedjes, maar dat is zich nu ook zeker aan vastgedaan. Ja, ik geloof gewoon echt eerder woord van wat ze zei. En dat is gewoon echt zo'n musicalster en dat brengt het zo mooi over. Ja, ik heb er echt JD, van wat vind genoten. je? Ja, als ik eerlijk ben, moest ik ook wel even vechten tegen een paar trunkjes. Want ja, wie zich dat verhaal brengt, kijk, het nummer heeft van zichzelf natuurlijk al een keimooi verhaal. En wie zich dat dan overwets te brengen, dat raakt mij gewoon echt heel erg. Dan kon ik ook nog heel even naar Marcel, want ik zocht dich helemaal onder rood gezakt wegdruiven in die grote proos. En toen dacht Marcel vertellen. Ja, wat ik toen aan het denken was... nee, het is een tijdloos nummer. Het is een nummer wat ook echt heel goed past in de huidige tijd. En de manier waarop ze het gebracht is, ja, dan zet me dat tot denken. En dan kom ik tot de conclusie dat sommige mensen alles mee hebben. Hè?
Die En studeren dat- medicine en die kunnen goed zingen en die zijn er al eens mooi uit. Dus ja. Ja, en dat, Hanneke, dat is natuurlijk een heel goed compliment die Marcel schreef. Hij is Bert geraakt, dus het puffen en kreunen neven. Kippenvel, Die ja. kippenvel. Ja. Wie heeft het zelf ervaren? Ja, ik vond het heerlijk. Ik vond het natuurlijk heel speciaal om dat juist voor Bert te zingen. En ik heb het heel graag gedaan. Ik heb daarvan genoten. Ja, fantastisch. Bert, als ik nog dicht terug ga, we hoeven natuurlijk niet te hebben over hoogtepunten. Want volgens mij waren het allemaal muzikale hoogtepunten. Wie heeft ze dit zelf ervaren? Ja, ik vond het echt overweldigend. Dat zoveel mensen dicht zo'n cadeautje geven is waanzinnig. We kennen dich natuurlijk allemaal als de zanger Bert van den Berg. Maar Toet Venlo kent dich natuurlijk ook als uitbater van café Take 5. Ja. Van de Venlose Parade. Ja, ja. We leven in een bijzondere tijd, want die café hier open te zien, maar is gesloten. Wie bent ze zelf? Wie komt ze deze tijd door, Bert? Nou, ik ben op de dag dat we dicht moesten, nou de tweede lockdown, de 14e oktober. Toen heb ik mijn wandelschoenen gekocht en ik ben iedere dag aan het wandelen. Ik neem de hond mee en iedere dag een 8 kilometer zoiets. Dus een rond op de hei die ik heb. En dat hield me ook een beetje tussen de oren, hield het een beetje schoon. Beetje fris. Wat missen het meeste van de café eigenlijk? Ja, ik zit zo de afgelopen jaar, dus precies 24 jaar. En de mensen het contact met de gasten. Ik bedoel, het gewoon het achter de bar staan, het bier schenken. Ja, is voor mij het leukste wat ze kunnen doen. Is muziek dan toch ook in deze tijd juist de oerdelklep toes met de gitaar? Dat ze dingen Ja. die je denkt eens proberen? Of best je juist toch ook lastiger in doet? Dat ze denkt, ja, ik vul die motivatie, want ik kan toch nergens spelen. Nou, ik heb dan het geluk dat ik toch nog links en rechts wel wat dingetjes kan doen. En wat heel leuk was de eerste lockdown in Galerie Wilms. Steeds voor 2 man. En dat was gereserveerd. En ja, dat was prachtig. Zo te vurig. En dan kregen ze een half uur liedjes naar zich toe gegooid. En dat was heel erg fijn om te doen. Ik heb toch wel eens horen zeggen, als ze zichzelf omschreef, dat ze die beperkte talent compenseert met hard werken. Dat Ja. hoor ik zichzelf wel eens zeggen. Hè? Ja. Dus dat zeg ik niet. Hè? Ja. Vindt ze niet dat ze zich er zelf verschrikkelijk tekort... Natuurlijk, hard werken is een heel positieve karaktertrek. Maar vindt ze niet dat ze zich er verschrikkelijk tekort mee huis? Nee, dat denk ik niet. Ik heb altijd ook wel het geluk gehad dat ik met goede muzikanten mag werken. Dat ook. Maar bij mij liep het niet over van het talent. En, Maar wat zeurde er voor dat Bert van den Berg toch op een gegeven moment op de Melkweg was, op MTV was, wat hebben ze echt dingen meegemaakt of van een ander zou zeggen, als ik die mij maak, nou wow, dat teken ik morgen. Ja, maar het is natuurlijk wel jurkjes geleden, maar inderdaad wat ze is. Ik heb al zeker ook in de jaren 80, stond ik 4 keer Paradiso, Noorderslag, nummer op, alles wel meegemaakt, de toffe dingen die ze kunnen doen. En op een gegeven moment kwam voor mij de switch. Dat had ermee te maken ook dat mijn pap overleed en toen moest ik keuzes maken. En toen moest je keuzes maken, los van het feit die vader overleed. Ja, we hadden een eigen zaak en een keramisch bedrijf, Okay. een pottenbakkerie. En dat deed ik samen met mijn pap. En toen hij stierf, was aan mij de keus, dus ga je ze door of niet. En heeft Bert toen nooit gedacht, ik ga voor die muziek? Wat was het toen al allemaal meemaakt? Ja, tuurlijk. Maar ik moest door mijn geld verdienen. Toen verdiende ik mijn boterham en met muziek bleef het gewoon aanmodderen. Om door echt een boterham mee te verdienen. En we zo het ook wel in die jaren dat we overal speelden, was het toch echt... onze muziek zoot echt aan de tijd vast. Het was de New Wave tijd. En dat heel ogen een keer op. Weet je? En zoals toen veel bands die toen groot waren, zijn allemaal verdwenen. Ja. Dan vonden ze het veiliger om door te kiezen. Achteraf, want de hoeft ze niet... Nee, achteraf is het allemaal makkelijk natuurlijk, maar... Had ze het anders gedaan achteraf? Ja, denk ik wel. Het was niet nodig om die band toen op te geven. We hadden een enorme
tof club. En ja, wat ik al zei, we speelden overal. Het was echt wie zich zich voorstelt, een tourbus en het land door. Echt echte toeren, zal ik maar zeggen. Maar hoe eindelijk luidt ze dat achterdicht de Kees inderdaad voor die fabriek, later zelfs voor Take 5 inmiddels 24 jaar in zit. Maar de business ook op een gegeven moment verder gegaan in Venlo. Dus ze is eigenlijk mede grondlegger geweest, al met mensen Michiel van der Grinten, van die bandcultuur in Venlo. Ja, dat wel. En waar ik me dan wel een beetje, met Michiel wat minder, maar waar ik me een beetje meer los van maakte, was de vastelovend. Ik deed het toch met, ja, wat we vanavond ook huren, met wat meer nummers vanuit hoe het heert. En sommige die kunnen ze met vastelovend prima doen. Golden Joren, iedere dag. Dat zijn prachtige nummers. Maar het zijn wel voor mij ook nummers waar dat gevoel in zit. Is dat zo dat zich dan op het moment dat die nummers klinken met de vastelovend, dat zich dan extra wat? Want daar hebben ze het er niet voor bedoeld. En toch gaan ze iets dusdanig los weten te maken dat mensen juist in die tijd zeggen en nu zing ik dat, erm ik dat. Ja, nou, als ik ze dan huur, dan vind ik het ook wel passen. Terwijl ze was niet de insteek toen we het opnamen. Maar dan huur ik dit klinken en denk ik, ja, het past, het huurt er gewoon bij. Dus dat is hele gave projecten. Dat is een waanzinnige brelvertolker. Maar dat is ook de dingen van Cohen gedaan. Ja. Wat kunnen we nu nog van Bert van den Berg verwachten? Ja, ik heb een hoop, ook het nummer wat ik zo meteen ga doen, ik heb die allemaal in het Engels gezet. En dat is de bedoeling dus dat we door echt een idee, of in ieder geval dat we dat op gaan nemen. En dat, deze we? Hans Martens, toetsnis, waar ik veel mee werk nu. En de hele studio, dat gaan we opnemen, maar dat willen we dan ook echt. Puur als een zang-piano duo? Nee, het wordt echt geproduceerd. Er komt, subtiel komen er een aantal dingen ja, bij. ja. Bert, maar dan ga je ze in het Engels doen. Waarom de keus om het dialect zanger Ja. Bert van den Berg naar het Engels? Als mijn carrière bekiek, zal ik maar zeggen, dan zie je ook dat ik gewoon, ik doe wat me geen bij me opkomt en wat goed vult. En dit vult nou gewoon van Hans komt niet van heden, ik kom uit Brabant, versterkt. Kunt ze niet alles mee hebben? Nee, maar dat is ook een beetje moeilijk met het dialect. En en zo is het eigenlijk ook ontstaan. En op een gegeven moment zien we ermee aan de slag gegaan. En wat ik altijd heel mooi vind als ik dich zie, Bert, is dat ik, en dan begint ze te vertellen, ik proef dan altijd een enorme bescheidenheid. En terwijl ik toch denk van, hij is toch genoeg wat ze heel gruus op me zien, wat ze muzikaal gepresteerd is. Ja, nou ja, bescheidenheid. En dan zit ze hier in de stoel. Klopt niet helemaal. Ja, nee. Maar dat is Bert van den Berg. Ja. Wat geestig. Als sloetstuk van deze uitzending, wat geestig voor ons brengen? Ja, het is een vrij nieuw nummer. Limburgse zomer heet het. En ik vond het wel leuk. Het is even anders als ik vind het een beetje in de hoek van Randy Newman zitten. En dat vond ik wel leuk. En het leuke was, want ik moest 4 nummers opgeven, was hoe ze doen dus. En dat de band dus zelf dit nummer had uitgezocht. En dat vond ik wat te gek. Dat maakt het extra bijzonder. Ja, dit ga je zoals het muzikale sloetstuk geven. Ik zou zeggen, ga naar het podium, ga naar de band, god het samen doen. Want zo komen we aan het eind van deze uitzending. Ik bedank natuurlijk alle aanwezige zangers en zangeressen voor een muzikale bijdrage. Ik bedank de band, de Herfsthanen Band, aangevuld met muzikanten uit Kwante, Hippe en de Jokers Hofkapel. En natuurlijk bedank ik Bert van den Berg, onze speciale gast, die nu zelf met Limburgse zomer het slotakkoord gaat geven aan deze uitzending. Dit was Zing nog eens, heel geer, wie is de volgende keer. Hoi! Als de Limburgse zomer werd weggeploogd door de herfst, de vorst die leed op het land als verf, de Maas kraakt aan de rand van de wei,
De nachtegaal neemt zijn leed met zich mee. Als hij nog zuur de zon ondergaat, nevel hult als in een wazig kleed. Daar liegt het waar of ons Limburgse land, zijn glans verlust, maar niks van dat, want misschien is het waar, misschien is het waar, misschien is het waar, niet wie het liegt of wat het is. En door op die hei, waar wij hebben gevreed, er staat een boom, man die weet wat ik deed. Ik stol door het hecht van een Limburgse meid, man ik vulde me in een deef, maar dit is wat het zei. Misschien is het waar, misschien is het waar, misschien is het waar, niet wie het liegt of wat het is. Misschien is het waar, misschien is het waar, misschien is het waar, niet wie het liegt of wat het is. Misschien is het waar, misschien is het waar, misschien is het waar, nee wie het liegt, misschien is het waar, misschien is het waar, misschien is het waar.